Dodo en de pot met goud. Dodo heeft altijd honger. Hij kan bergen eten. En soms doet hij dat ook echt. Op een dag had Dodo al een flink stuk van een berg opgegeten toen een rover hem zag. De rover dacht dat Dodo naar goud aan het graven was. Geef me al je goud, riep de rover en duwde de loop van zijn geweer tegen de neus van Dodo. Ik heb geen goud, zei Dodo. Alleen een paar gouden zonnestralen, daar dans ik op. En Dodo begon op een zonnestraal te dansen. Als je dat kunt, zei de rover, dan kun je ook op de regenboog dansen. Natuurlijk kan ik dat, zei Dodo. Aan het einde van die regenboog staat een pot met goud, zei de rover. Ga die voor me halen of ik schiet je snavel eraf. Dodo danste naar de top van de regenboog. Aan de andere kant liet hij zich naar beneden glijden. En ja hoor, aan het einde van de regenboog stond een pot met goud. Dodo pakte het hengsel met zijn snavel vast. Toen hij terugliep, begon de regenboog langzaam te verdwijnen. Beneden stond de rover. Laat die pot vallen, riep hij. En Dodo liet de pot bovenop de rover vallen. Die werd helemaal plat toen al het goud bovenop hem viel. Dodo vroeg zich af wat hij met het goud zou doen. Ik kan het hier natuurlijk laten liggen, maar waarom zou ik dat doen? Dus at Dodo het goud op.